Hi iedereen, ik heb mijn Rivenna elektrische fiets Move ontvangen, maar ik werd gezegd dat het gemonteerd wordt thuisgestuurd, maar dat was niet het geval. In ieder geval heb ik bepaalde dingen zelf kunnen zonder handleiding erbij, zonder geen enkele video van deze model aansluiten en installeren, maar eigenlijk de voordrager, deze, die wordt langer door het uit te trekken, maar het wordt niet gepast omdat wanneer het hier wordt aangepast, van de andere kant komt hij tekort. En wanneer van daar wordt aangepast, van hier gaat hij niet passen. Dus dat is niet prettig en voor de rest heb ik nog problemen met de achterrekje en dan zonder handleiding. Dit is niet een goede deal, pas maar op wat je koopt.